Meneer, mag ik u even ophouden? Jawel, meneer. Waar bent u met die mooie toeter op weg naartoe? Ik ben op weg naar de reunie van de Limburgse Jagers. En ik verheug me er zeer op, allerlei mensen die ik bijna 30 jaar geleden voor het laatst zag, om die weer terug te zien vandaag. Graag wil ik ook het woord geven aan onze regimentscommandant, tevens provinciaal militair commandant, luitenant-kolonel Fontein. Welk een dag, Limburgse Jagers, 18 mei 85, Frederik Hendrik kazerne Venlo. Ik denk dat u zelf herinneringen genoeg hebt om een hele dag mee te vullen. Wie Limburg zegt, zegt muziek. Wie Venlo zegt, zegt Limburgse Jagers. En wie Limburgse Jagers zegt, praat uiteraard over de kapel. Heren, mag ik even storen? Lichting 58-4. Ja. Hoe lang hebben de heren elkaar niet gezien? 27 jaar. Nee, 25 Piet. Piet, hier is een herdenkingsboek. Het is 27 jaar geleden dat we in dienst kwamen, maar het is 25 jaar geleden dat we elkaar gezien hebben. En hoe is het met de counterfeitsels? Vallen die mee? Nou, ik vind dat ze verrekkers oud zijn geworden allemaal. Nou, verder zien ze er allemaal behoorlijk goed uit, ja. Ik heb altijd West-Fries gesproken hier op de kazerne en dat vonden ze mooi. Ze konden mij allemaal verstaan. Maar die Limburgers kun je niet altijd verstaan. Nee. Wat is dat eigenlijk voor volk, die Limburgers? Ja, bierdrinkers en flyfretters. Maar beste jongens hoor, beste jongens. En kunnen ze muziek maken? Ja, stuk voor stuk. Beter als wij in Noord-Holland. Ik heb er wel naartoe geleefd, want het is van mijn 30 jaar geleden dat ik hier weer voet op de kazerne zet. En van alle kaderleden daar ik onder gediend heb, is praktisch niemand meer voor het leven. En dat vind ik dus wel jammer. Ja. Maar dat, niet dit min een zonnige dag, dus ik hoop dat het toch een leuke dag wordt. Tussen de makkers. Tussen de makkers. U bent de enige die een stukje uniform nog aan heeft, hè? Ja. En u bent, waar komt u vandaan? Uit Atlanta, Georgia, in de Verenigde Staten. Alleen voor deze reunie? Ja, voor deze reunie ben ik overgekomen. Maar dat wilde ik niet missen om al die heren nog eens een keer te zien waar ik in 55 mee gediend heb. Had hij die schoenen vroeger al zo mooi blinkend? Geweldig. Hij was de man die dat had. Ja, werkelijk niemand kon dat verweten. Hij was een presenteerblaadje. Ja hoor, zeker weten. Een bruinwagen. Nou, ik wens je een verdraaid fijne dag toe. Dank u wel, dank u wel. Ja, zeker. Dat vergeten we niet. Nee, dat vergeten we niet, jongen. Ja. Ja, die staat bij je.
overigens door u vertoond. Eenzaam bergen is dat, hè? Heeft die lijst even doen? Oh, nee, dat Frankrijk, hè? Ja, ja. Dat is onbeschrijfelijk. Dat is een stuk van je leven, hè? Dat kun je niet onder woorden brengen. Een van de mooiste dagen. Ja. Daar komt alles aan. Ja. Nostalgie. De mooiste nostalgie van de tijd. Dit is een periode, joh. Goed gegeten? Heerlijk. Het brandt en nou wat bier erbovenop. Nasi hebben jullie gehad, hè? Heerlijk zeg. Kun je bij ons niet krijgen. Hè? Amerika niet. Nee, helemaal niet. Zeg maar, beviel het vandaag wel? Er zijn menig traantje gelaten toen we op het Raadhuisplein stonden en naar boven keken. Terwijl het Limburgs volkslied gespeeld werd. En dan de menigte rondomheen te bekijken. Nou, dat is gewoon niet voor mogelijk te houden. Vooral niet in de Verenigde Staten. Dat kan alleen maar in Limburg. U bent, zoals het heet, een nuchtere Hollander, hè? Ik kom inderdaad van boven de rivieren. Daar hebben we het zojuist nog over gehad. En Piet weet het heel goed. Wij verstaan die Limburgers uitstekend. Bij ons, in onze lichting 55-1, is dat nooit gezegd van jullie komen van boven de rivieren. We waren één ploeg. Maar als je dan elkaar weer ziet, dan is er maar één ding. Kunnen we dit herhalen? Dit is het einde, werkelijk waar. Het einde. Ja.